dan zou dit gewoon moeten lukken volgens mij. Ik zie een teller lopen, dus dat komt allemaal goed. De volgende Shark Talk alweer. De tweede in de reeks als het gaat over de verkiezingen richting 22 november van dit jaar. En ik kijk op een prachtig landschap uit als ik naar die kant kijk. En ik kijk naar de nummer 11 op de lijst van de BBB, Marieke. Aan de overkant, ja, degenen die in de video willen meekijken, die kunnen meekijken. We hebben een schitterende mooie background gemaakt, helemaal voor vandaag ingericht. Want daar heb je een Limburgse landschap, daar hadden we ook heen kunnen filmen. Maar het wordt zo meteen donker en dan zie je helemaal niks meer. Dus vandaar tot de setting even op deze manier. Dus je moet gewoon geloven dat het hier prachtig is. Welkom bij Shark Talk. Dankjewel. En thanks dat ik hier mocht zijn, want het is altijd een fijne rit om richting het zuiden te rijden. Nu woon ik zelf in Midden-Limburg, zoals de meeste mensen inmiddels weten. Maar naar het zuiden rijden, dan krijg je echt wel een andere soort omgeving weer te zien. Dat is natuurlijk altijd wel het mooie van Nederland. En specifiek nog eens een keer Limburg. Dus dat is altijd wel een aangename rit, zou ik het zo zeggen. Maar je hebt een superdruk schema, dus laten we er vooral meteen induiken. En de meeste mensen kennen mijn stem, maar misschien even goed om jezelf te introduceren, tot mensen ook kunnen wennen in jouw stem. Ja, leuk. En superleuk dat je het als zo'n mooie rit hebt ervaren naar het Zuid-Limburgs. Ik heb het zelf ook elke keer als ik uit de Randstad bijvoorbeeld kom, omdat ik daar voor een cursus ben geweest of een dagje uit, dat ik denk van ja, fantastisch om weer hier in de Zuid-Limburg te komen. Dat is voor mij echt altijd thuiskomen. Zeker als ik dat laatste stukje zo oprijd, het weggetje binnendoor naar mijn huis toe. Ik zal me even voorstellen, ik ben Marieke Weijenas. Ik ben 30 jaar en ik woon dus hier in Gulpen, waar je ook vandaag te gast bent. En waar we deze podcast opnemen. Wat doe ik? Ik ben... Eerst ben ik 7 jaar ongeveer advocaat geweest. Ik heb een eigen bedrijf gehad samen met mijn vader en mijn 2 broers. Een familiebedrijf dus. En ik heb ongeveer 1,5 jaar geleden de overstap gemaakt naar het Openbaar Ministerie waar ik nu werk. En daarnaast ben ik ook 10 jaar gemeenteraadslid geweest in deze mooie gemeente. Privé ben ik getrouwd met Tom. En ik ben opgegroeid in IJs, dus een dorpje, zeg maar, als je hier een beetje doorkijkt, dan zie je het liggen, zeg maar, het ligt achter die heuvels. Daar ben ik opgegroeid. En samen met die 2 broers waar ik het net over had, waar ik het advocatenkantoor mee heb gehad. En met mijn ouders uiteraard. Ja, dat is een heel stevig duidelijk begin, toch? Ja. Je zegt al, je komt uit de advocatuur. Je zit nog steeds in de advocatuur, maar dan de andere kant. Toch? Ja, dat is toch wel anders. Want Okay. Advocatuur, dan opereer je zeg maar echt alleen. Hè? Je bent zelf verantwoordelijk voor je zaak, et cetera. En je behartigt het belang van je cliënt. Bij het Openbaar Ministerie ben je de aanklager. Dus dan werk je voor de overheid. En die nemen ook de vervolgingsbeslissing. Dus dat is wel een hele andere positie. Is wel nog steeds een toga-beroep. Hè? Want net zoals de rechterlijke macht is bijvoorbeeld ook een ander toga-beroep, rechter. Dit is wel nog steeds een toga-beroep, maar wel vanuit een andere invalshoek. Het is dezelfde ruimte, maar een andere positie in die ruimte. Exact. Ja, alleen er is nog een verschil. Oké, leg me vooral uit, want ik heb hier geen verstand van. In die zin, ik ben hiervoor civiele advocaat geweest. Dus geen strafrechtadvocaat. En dat betekent civiele advocaat. Het gaat eigenlijk over alle geschillen tussen burgers onderling. Dus daar kun je denken aan een echtscheiding, aan een conflict met je werkgever, aan een conflict met je huurbaas, een conflict met je buurman over de grenzen, over een boom die over de erfafscheiding hangt, of over een schutting die is geplaatst. Maar dat kan ook gaan over grote geschillen tussen ondernemers, hè? Over geldvorderingen, over BV's en noem maar op. Dus ook daarin heb je heel veel verschillen. Maar dat is dus wat ik hiervoor heb gedaan. Oké. Ja. Maar je noemt nog zoveel op, dan denk ik, wat heb je dan niet gedaan als advocaat zijnde? Want dan... Je doet de burgers en je doet bedrijven. Wat heb je dan nog meer? Ja, daar zit wel nog een accentverschil in. In die zin, ik was hier dus ook lokaal als ondernemer actief, als advocaat. En daar stond ik vooral particuliere en kleine ondernemers bij. En ik deed vooral eigenlijk arbeidsrecht en huurrecht. En ik heb ook nog een tijdje persoon- en familierecht gedaan. En dat betekent...
in die zin dat het allemaal kleinere geschillen zijn. Dus die hele grote zaken tussen hele grote bedrijven, ja, die behandelde ik niet. Dus het ging hier zeg maar om het MKB, het middenkleinbedrijf, die dan bijvoorbeeld een geschil hadden met hun werknemer over een loonvordering. Hè? Dus dat de werkgever zei van ja, ik heb je genoeg geld uitbetalen. De werknemer zei, sorry werkgever, maar het klopt niet wat je zegt en ik dien een vordering bij jou in. Dus dat soort zaken moet je dan aan denken eigenlijk. Maar de advocatuur is heel divers. Als het bijvoorbeeld over de advocatuur gaat, zie je heel vaak dat mensen het beeld hebben van de Zuidas, hè, waar grote advocatenkantoren zijn, veel rijkdom. Ja, zo is de echte advocatuur, zo moet ik het misschien niet noemen, maar in ieder geval de advocatuur, zoals we het hier kennen in het zuiden, zit wel anders in elkaar. Het zijn over het algemeen kleinere kantoren en je behandelt eigenlijk problemen van mensen van alle dag. Dus ik noemde er net al wat op, zoals een echtscheiding, conflict over je werk, over je huis. En dat was eigenlijk waar ik me mee bezig hield. Ja, kijk, sommige mensen die kijken natuurlijk hele toffe series. En dan Suits natuurlijk als een van de voorbeelden natuurlijk, die 100 keer genoemd zal zijn. Ja, dat zijn natuurlijk altijd de grotere zorgen die de maatschappij kent. Maar ja, je hebt natuurlijk inderdaad van alle lagen van de bevolking tot in ieder geval het recht moet kunnen spreken. En daar zit je dus inderdaad vanuit verschillende posities nu in het verleden, dus in het gedeelte, en dan nu vanuit het OM. En dan denk je tussendoor, ja, als ik naar buiten kijk, dan wil ik ook nog iets anders van de maatschappij doen. Want bezig zijn met het recht is natuurlijk een heel belangrijk onderdeel van de maatschappij. Maar wil je ook iets vanuit de gemeenschap doen, zal ik het zo zeggen. Hè? Want je begint hier. Ik weet niet welke gemeente dit... Gulpen-Wittem. Gulpen-Wittem. Ja, Wittem. En dan denk je, ja, ik wil hier een steentje bijdragen en dan... Hoe gooi je dan daarin? Want je hebt het lijkt me heel druk met hetgene wat je al deed. Ja, dat klopt. En het is eigenlijk zo gelopen. Ik had eigenlijk al heel jong interesse in politiek. Ik ben altijd wel maatschappelijk betrokken geweest. Dat ik bij diverse verenigingen, et cetera, zat. Maar ik ging rechten studeren. En toen, de politiek was ook wel echt naast dat rechten. Was dat wel echt een van mijn interesses. En toen heb ik me aangesloten bij het CDA. En het CDA, dat is de jongerenvereniging van het CDA. Waar ik overigens inmiddels dus geen lid meer van ben. Dat even terzijde. Maar daar sloot ik me bij aan. En toen werd ik al redelijk snel door de lokale CDA-afdeling hier benaderd van... wil je niet eens een keertje met ons hier komen meekijken in de vergadering? In die dachten, we gaan die gewoon verjongen en dan precies, beginnen we meteen we gaan gewoon verjongen en we gaan die Mariekes eventjes naar een vergadering halen. Nou, ik heb dat gedaan. En in eerste instantie dacht ik wel, want ik was toen 19... En toen kwam ik bij die fractievergadering en ik dacht echt, wat doe ik hier? Alleen maar van die stoffige, oude, grijze, kalende mannen. En dat was voor mij wel iets waarvan ik dacht, oké. Ik was student op dat moment, een heel groot contrast eigenlijk. Maar op een of andere manier... vond ik het toch wel interessant. Dus ik ben daarmee doorgegaan. En toen ik in een vergadering als burgerfractielid... want dat werd ik dan op een gegeven moment een soort commissielid je dan. Dan ben je geen raadslid, maar dan mag je toch namens je fractie inspreken in commissievergaderingen. Dan krijg je echt helemaal niks betaald, maar dan mag je wel werk Precies, verzetten. dan ben je gewoon 100% vrijwilliger. Dat werd ik dus. En toen mocht ik inspreken over de speelplaats in IJs van mijn oude basisschool. En die werd dan opgeknapt en verder vergroen. En toen dacht ik, maar dit is wat ik wel ook echt superleuk vind. Ik kan gewoon mijn steentje bijdragen aan deze gemeente... door mijn inbreng als jongere ook te leveren. Want dat vond ik eigenlijk tot op dat moment best wel weinig gebeurde... in toch wel een sterk vergrijsde gemeenteraad. Zo kwam ik ook op de lijst terecht. Maar ik pak heel even terug. De lijst komen we dan zo wel op. Want dan vragen ze jou als 19 jaar, je bent student. Ik neem aan dat je geen rechten hier studeert. Ik heb rechten gestudeerd in Maastricht. Dus ik woonde nog thuis bij mijn ouders. Dus je bent in ieder geval wel veel hier. Ja. Maar je bent niet zoveel op de speelplaatsen, vind ik, gok ik zo. Nee. Maar je mag wel mee bepalen over hoe die speelplaats dan eruit komt te zien. Maar je hebt op dat moment, gok ik, geen kinderen. Nee. Als 19-jarige studenten.
Hoe ga je dan daarop inleveren? Want dat is wel je rol dat je dat op dat moment krijgt. Even als voorbeeld zijn. Zeg maar. Nee, zeker. En dat vond ik dus ook wel interessant om te zien. Hoe gaat zo'n proces nou? Want er wordt dus een stuk aangeboden aan de gemeenteraad, waarin wordt gezegd van, dit is de wijziging hoe wij dat voor ons zien. En vervolgens, ik woonde natuurlijk wel nog steeds in dat dorp, dus ik hoorde om mij heen ook wel wat er speelde. Waren mensen positief of negatief? Nou, over dit project was iedereen eigenlijk hartstikke positief in de regel. Er lag een goed doordacht stuk en mijn fractie was ook voor. En op basis daarvan, doe je dan je inbreng. En was de inbreng van, we zijn eigenlijk hartstikke positief als fractie en we willen hiermee doorgaan. Dus het is niet dat je dan op je vrije zaterdagmiddag naar allemaal verschillende speelplaatsen hier in de regio gaat om ze even uit te proberen, om te kijken wat kunnen we nog inbrengen, interviews houden of dat soort dingen. Het is wel gewoon meer de stukken lezen, kijk, als het meer een soort dubbele check, zeg maar. Het gevoel van de gemeente of de regio exact. ophalen. Maar op dat moment wel, maar daarna, als ik dan in de gemeenteraad kom, verandert die situatie. Okay, laten we daar vooral naar heen gaan, want je gaat dan opeens verkiesbaar zijn op een lijst. Ja, in maart 2014 waren dan de gemeenteraadsverkiezingen. Daar deed ik aan mee en ik was op plek 4 gezet. Was op dat moment, want het is maar een kleine gemeenteraad hier, 15 zetels, was dat net wel of net niet verkiesbaar. Ik heb toen campagne gevoerd, wel ook persoonlijk. En toen haalde ik de meeste voorkeurstemmen van de hele lijst. Dus nog meer dan de lijsttrekker. Dat moet ik zeggen, was niet helemaal verwacht. Wel een positieve verrassing natuurlijk. En dat maakte eigenlijk dat ik ook meteen fractievoorzitter werd. En daardoor stond ik ook wel best wel meteen in de picture, zeg maar, als jong raadslid. Want dat was natuurlijk wel opgevallen, dat bij toch wel redelijk vergrijze CDA opeens een jonge vrouw op die fractievoorzittersstoel Is dat automatisch omdat je de meeste stemmen hebt? Of wat is daar de regel dan in? De fractie kiest uiteindelijk de fractievoorzitter. Okay. Dus ook in Den Haag werkt het zo. Als je als fractie bij elkaar komt de eerste keer, dan wordt er gekeken van oké, wie wil eventueel fractievoorzitter worden? En dan wijst de fractie die fractievoorzitter aan. Dat kan dus ook zomaar iemand zijn die, ik zeg maar iets hier in de gemeenteraad maar 50 stemmen heeft gehaald. Okay. Dat is gewoon puur iets wat de fractie bepaalt. Alleen zie je vaak wel in de praktijk dat de lijsttrekker of degene met veel stemmen, want soms zie je ook wel dat de lijsttrekker vervolgens wethouder wordt, dat die dan vervolgens zeg maar wel de fractievoorzitter wordt. En ik wilde dat toen wel graag, omdat ik zoiets had van oké, er wordt hier overtuigend gekozen voor een jong persoon. Dan vind ik ook wel, nu daar hebben zoveel kiezers gesproken, dat ik nu ook mijn verantwoordelijkheid moet pakken en die CDA-fractie moet gaan leiden. Dus dat heb ik ook gedaan. Maar heel even voor in mijn hoofd. Dus je zegt dat is 2014, om en nabij 10 jaar geleden. Je zegt net dat je 30 bent, dus dat is ergens rond je 20ste, 21ste is dat gebeurd. Toen was je nog niet klaar met studeren? Ook nee, zo. Toen studeerde ik nog. Ja. Dus dat even erbij doen klinkt als nog meer werk. Ja, dat was ook inderdaad wel zo. Alleen, ik vond het dermate leuk. Ik zeg ook wel vaker voor de graf, politiek is een soort uit de hand gelopen hobby. Ik vond het zo leuk dat het mij ook niet heel veel moeite kostte om daar heel veel tijd in te steken. Ik vond het echt een hele mooie uitdaging en ook heel eervol dat ik op die leeftijd was gekozen hier in deze gemeenteraad. En destijds was de CDA toch hier echt behoorlijk groot nog in deze regio. Dus er was ook wel een hele verantwoordelijkheid. Althans, zo heb ik dat gevoeld op dat moment. Ja, en zo heb ik dat ook opgepakt. Dus ik ben er inderdaad in mijn studententijd ingerold. Daarna werd ik beëdigd tot advocaat, ongeveer 1,5 jaar later. Maar ik ben dat desondanks ben ik dat blijven doen. Ja. En dan zit je hier in de gemeenteraad en dan is het stukken lezen, beleid bepalen, lijntjes uitzetten en dan moeten dingen gedaan worden. Ja. Word je dan ook aangekeken op je leeftijd dat je daar net nieuw komt binnenlopen en dat je misschien wel hele goede ideeën hebt, maar tot bepaalde mensen in de raad daar toch anders over denken? Nou, wat ik zelf wel opvallend vond, want ik heb daar ook al eens eerder over in een vrouwenpodcast gesproken, van hoe heb je dat nou destijds als jonge vrouw ervaren in die gemeenteraad? Maar ik moet zeggen dat ik het eigenlijk wel heb ervaren als een warm bad. Mijn fractie was eigenlijk meteen heel positief. Die dachten, leuk, we hebben jonge vrouwen bij. En die hebben mij ook best wel veel ruimte gegeven om mijn mening te geven. En ook mee te gaan en te kijken van, oké, er komen jonge ideeën. Wat is daar nou echt goed van? Of
wat misschien ook niet. En ik denk dat ik ook altijd wel echt heb opengestaan voor aanpassingen in mijn voorstellen. Dus het was ook niet zo als ik dan met iets kom, dan moet het ook helemaal op die manier. Ik heb ook altijd wel goed geluisterd van wat speelt er dan bij de rest? Om dan uiteindelijk tot een totaalplan te komen. Want sowieso ook hoe ik er uiteindelijk ingegaan ben is... Ik wilde een goed contact binnen mijn fractie. Dus dat wij samen gewoon een goed team waren. Maar ik vond het vooral ook belangrijk om naar buiten te gaan. Dus ik heb hier destijds ook een soort ontour georganiseerd. Zijn we al die dorpskernen langs gegaan. Hebben we heel veel proberen op te halen. En dat was eigenlijk wel een hartstikke leuk initiatief. 2018 werd ik ook lijsttrekker. 2022 ben ik dat overigens ook geweest. En tussendoor ben ik nog kandidaat voor de Tweede Kamer geweest van het CDA. Dat was de vorige Tweede Kamerverkiezing. Nu ben ik snel over 3 jaar geleden, iets minder. Ja, iets minder, Ja, 2,5 volgens mij, het is ongeveer. Het is tot het geval is, want anders was het makkelijk rekenen. Maar ik moet soms zelf ook nog even nadenken. Maart 21 volgens mij. Er zit er nog die halfje of meer dan een half jaar formatie nog eens een keer bij. Dus het duurt allemaal even, wil ik maar zeggen. Maar dat is dan toch wel een behoorlijke impact op je leven. Dat je op een hele jonge leeftijd hiervoor kiest en gekozen wordt. Dat je dan ook nog eens een keer afstudeert. En dan ga ik ervan uit dat je ook wel redelijk snel de advocatuur in wilde. Ja. In het familiebedrijf ook nog eens een keer. Dus dat balletje zal waarschijnlijk relatief snel zijn gaan rollen. Ook zo. Hoe scheid je dan die 2 dingen die je doet? Want je doet de advocatuur wel ook hier. Dus dan is het... Mensen kennen je vanuit die pet en vanuit de andere pet. En je kunt niet echt zorgen dat je geliked wordt, zeg maar, als advocaat. Want soms heb je die positie niet natuurlijk. Hè. Soms win je niet alle cases. Ik weet niet hoe je rating daar is, hè, maar niet alle cases. En dan, die mensen moeten daar ook wel op jou gaan stemmen. Is dat een moeilijk iets, dat je dan toch wel op die manier in de samenleving staat? Ja, nou... Wat soms vooral moeilijk was, vond ik zelf, is dat je die 2 dingen moet blijven combineren. Want natuurlijk, de advocatuur is al best een uitdagende baan, nog los van dat je een andere verantwoordelijkheid ernaast hebt. En dan daarnaast nog die gemeenteraad. Want voor jouw beeld, vergaderingen waren eigenlijk standaard op de maandag en de donderdag. Op donderdag was er altijd een formele vergadering van de raad. En dat kan een commissievergadering zijn, een raadsvergadering, een informatieavond waarin je bijgepraat wordt over specifieke onderwerpen. Maandag was eigenlijk bijna altijd voor coalitie, fractie, fractievoorzittersoverleg. Dus alle fractievoorzitters van alle verschillende partijen komen dan bij elkaar. Dus die maandag en die donderdag waren eigenlijk sowieso al altijd bezet. En dan had ik vaak dinsdag of woensdag ook nog wel eens een keer een vergadering. Dus ik was toch wel gauw een avondje of 3 per week. Zonder het lezen van de stukken was ik daaraan kwijt. Dus dat was al überhaupt een uitdaging. In die zin dat ik wel best wel veel discipline moest hebben om die 2 dingen te kunnen combineren. En wat daarbij ook nog kwam kijken, want dat is wat iedereen vaak denkt van dit is maar de gemeenteraad en dat valt allemaal wel mee. Maar dat is echt best arbeidsintensief. Zeker omdat je ook als je zeg maar dat raadslidmaatschap, althans dat was hoe ik het graag wilde uitvoeren, die binding wil houden met die gemeenschap, dat je wel ook met regelmaat af en toe toch erop uit moet, ook in die gemeenschap, om ook een beetje te kunnen oppikken wat er leeft. Dus die combinatie samen vond ik wel pittig. Ik heb zelf weinig conflict ervaren met mijn werk, maar dat kwam misschien ook omdat ik vooral in de civiele advocatuur dus actief was. Mm-hmm. Ik deed geen bestuursrecht in de regel, dus ik kwam de gemeente ook niet tegen als partij. Ik had geen burgers die ik bijstond die in conflict waren met de gemeente. Dus ik heb daar zelf wel altijd goed op proberen te laten om dat gescheiden te houden. En ik had natuurlijk ook cliënten van buiten hulpbewetten. Ja. Oké, dan krijg je in ieder geval het feit dat daar nooit een conflict ontstaat en tot de mensen dus niet opeens zeggen, maar je hebt een case verloren, dan ga ik niet op je stemmen. Wat natuurlijk ook heel jammer zou zijn. Maar tot heden is dat allemaal goed gegaan en goed gelukt. Hè? Want je zegt al, je hebt al meermaals nu inmiddels meegedaan en je zit er nog steeds. Ik ben per 28 september ben ik gestopt. Echt net. Na bijna 10 jaar. Ja. Maar dat had ook de reden omdat ik dacht van het is allemaal best wel heavy. Ik doe dit nu 10 jaar, die combinatie. En het is nu tijd voor nieuw bloed. En je maakt en ik maak een nieuwe stap. Dus dan is het dat combineren is natuurlijk helemaal het issue. Om dat goed te kunnen doen. Want je gaat ook weg bij de CDA.
je gaat naar de BBB. Want de mensen denken al, je bent al 20 minuten aan lullen. Maar er staat BBB in de titel. Dit gaat nog steeds over CDA en niet over BBB. Nu snappen denk ik heel veel mensen, en ik ook wel, CDA en BBB liggen op heel veel vlakken relatief dicht bij elkaar. Maar ja, wat is dan de reden om over te stappen? Nou, de reden om over te stappen was voor mij vooral... Ik ben dus inderdaad al heel lang CDA-lid. Daar hebben we het net al eigenlijk uitvoerig over gehad. Waarom dan die overstap naar de BBB? Ik ben uiteindelijk destijds bij het CDA gegaan. Het was een partij, ik heb een agrarische achtergrond. Mijn moeder die komt zeg maar uit een boerenfamilie. Aan die kant hebben we nog steeds veel boeren. En daarnaast vond ik dat het CDA... En het CDA kwam echt op hè, voor die agrariërs. Daarnaast vond ik dat het CDA ook altijd wel erg een partij was... die opkwam voor de regio, voor het platteland. Die ook bijvoorbeeld verenigingen hoog in het vaandel laat staan, die leefbaarheid ook van dat platteland, et cetera. En ik merkte dat het CDA dat verhaal de afgelopen jaren wel toch wel echt een beetje was kwijtgeraakt. En ik heb zelf nog op de kandidatenlijst gestaan van het CDA ook in de vorige keer, wat ik net al noemde. En toen stonden we daar ook best wel met wat jonge CDA's op, dus ik had ook wel de hoop van dat we dat misschien zouden herpakken, dat verhaal. Maar ik heb dat niet gezien. En toen kwam opeens de BBB. En de BBB, vind ik, is dat CDA-verhaal. En dan misschien niet helemaal, hè, want we zitten wel wat accenten. Ze heeft nog niet de hoeksteen van de samenleving genoemd. Nee. En ze heeft niet op een skateboard gestaan. En ik vind dat die BBB dat verhaal wel weer echt vertelt. Zeg maar, van het opkomen voor het platteland, het opkomen voor die agrariërs. Dat is dan een hele specifieke doelgroep, maar eigenlijk ook wel van het MKB. Hè? Zeg maar met een klein bedrijf. Ze komen ook op voor die gezinnen. En vooral ook vind ik zelf al die leefbaarheid van die regio, dat ze daar ook wel echt heel nadrukkelijk een standpunt op innemen. En dat ook weer goed overbrengen. Dus daarom dat ik wel dacht van ja, ik voel me gewoon niet meer zo thuis bij het CDA. En mensen die me ook hier van dichtbij in de gemeenteraad hebben meegemaakt, hebben die worsteling ook wel al langer gezien. Dat ik daar niet meer helemaal goed mee uit de voeten kwam met het CDA-beleid landelijk. En kwam die overstap naar die BBB dan ook niet helemaal uit de lucht vallen. Dat is een totale verrassing. Is dat hier op de bank zitten, avondje en dan Eureka-momentje, nee, het wordt toch niet CDA? Nee, er is wel best wel wat tijd overheen gegaan. Wat ik zei, ik heb nog meegedaan aan de Tweede Kamerverkiezing. Ik heb ook het jaar daarna heb ik me nog kandidaat gesteld als lijsttrekker hier in Gulpen-Wittem. Dus ben ik nog doorgegaan. Maar ik merkte wel, zeg maar, naarmate de tijd verder liep, dat ik steeds meer zoiets had van ja, dit voelt gewoon voor mij niet meer de partij, zeg maar, waar ik me ooit bij heb aangesloten. En ik heb die BBB op de voet gevolgd. En toen dacht ik, ja, maar dit is eigenlijk mijn gedachtegoed is dus in feite niet veranderd. Alleen de partij waar ik me dus nu bij aansluit wel. En er is best wel wat tijd overheen gegaan. Ik heb daar ook over gesproken. Er zijn overigens best wel veel CDA's, die zijn overgestapt richting de BBB. En zeker hier in de plattelandsregio zijn heel veel mensen naar de BBB van het CDA. En daar heb ik ook mee gesproken. En zo is dat balletje ook gaan rollen. Ja, maar dan moet je uitschrijven bij CDA. Ja, en dan moet je inschrijven bij de BBB. Maar de BBB kent jou nog niet. Nee. Is dat cv insturen, gesprekken voeren en op audiëntie komen, zou ik maar zeggen? Nou ja, het is bij mij wel iets anders gelopen. In die zin dat ik wel ben gebeld door BBB om te zeggen van ja, we kennen jou vanuit het CDA. Dat waren dan mensen die me nog vanuit mijn CDA-tijd kenden. Zou je zeg maar willen meedoen met onze verkiezingen? Toen werd ik uiteindelijk op vakantie gebeld dat ze heel graag met mij in gesprek wilden. Maar dat was een beetje moeilijk vanaf mijn vakantiebestemming. Ben ik meteen toen ik terugkwam in gesprek gegaan. En daar rolde uiteindelijk deze plek 11 uit. Dus uiteindelijk heb ik wel inderdaad het hele proces doorlopen. Maar ik ben wel dus ook benaderd. Ja. Nou ja, het is natuurlijk in ieder geval wat we de afgelopen tijd wel ook in de media zien, zeg maar. Zowel bij Pieter Omtzigt. Nieuw sociaal contract. Ja. Ik krijg nog steeds mijn mond niet uit. Maar ook bij de BBB, ja, zo'n lijst samenstellen is gewoon echt een hele puzzel. En je wilt ook dat iedereen vertegenwoordigd wordt, dus ook alle provincies vertegenwoordigd wordt. Er staan 2 Limburgse dames relatief hoog op de lijst van de BBB. Dus dat is een heel groot pluspunt voor Limburg zijnde. Want ik zag dat Noord-Holland er maar 1 iemand op de lijst had staan.
op de hele lijst van 45 kandidaten of zoiets. Dus het is ook een hele moeilijke puzzel natuurlijk. En je wilt natuurlijk ook gewoon zorgen voor dat het mensen zijn die of al een kennis en kunde hebben opgebouwd. En tot dat niet zomaar mensen zijn die alleen maar vanwege een naam op een lijst komen te staan. Want dan word je eerder een lijstduwer dan een daadwerkelijke kandidaat. Ik bedoel, je hebt zoveel ervaring al in de politiek. Nou is de landelijke politiek nog een slag anders dan een gemeentelijke politiek. Maar ja, de basis daarin is natuurlijk wel heel belangrijk dat je die hebt. Dus het feit dat ze bij jou zijn uitgekomen, aangedragen, maar uiteindelijk alsnog op de lijst. En dan op plek 14. 11. Sorry, waarom zeg ik 14? Ja, maakt niet uit. Ja, 11. Het is bij elkaar in de buurt. Ja, nee, maar ik weet niet waar ik ook bij 11 45 kan komen. Ja, 11. Maar dus het is wel een plek die ze je gegeven hebben. En met de peilingen zoals ze zijn, ook een hele realistische plek, dat je dus niet zo vaak hier in Gulpen meer gaat zijn. Ja, en ik vind het ook echt een fantastische kans die ik heb gekregen. En zeker vanuit het gebied waar ik zit. We hadden het er net al eventjes over Gulpen. Dat is echt heel zuidelijk. En we hebben zeker vanuit dat heuvelland, zoals ze dat gebied hier noemen. Hebben we echt mensen denken nog steeds dat hier bergen liggen, maar het zijn heuvels. Het zijn heuvels, ja. En wij hebben echt al heel lang geen volksvertegenwoordiger meer gehad. En dat merk je ook wel. En daarom vind ik het wel fantastisch dat de BBB de partij is geweest die dat ook heeft gezien. En eindelijk ook eens iemand vanuit het platteland zo hoog op die lijst heeft geplaatst. Want als je ook kijkt naar de huidige Tweede Kamer, zitten heel veel Kamerleden uit de Randstad. En om inderdaad bijvoorbeeld de partij van Pieter Omtzigt te pakken, NSC heeft ook maar 1 Limburger uit Stein op de lijst staan, maar ook weer niemand vanuit het platteland. Dus volgens de peilingen zou ik er inderdaad vooralsnog wel eventueel in gaan komen. En ik denk zeker ook voor deze regio dat wel echt een fantastische kans zou zijn. Ja, en ik denk dat natuurlijk, je wilt gewoon die spreiding hebben. En je hebben het net over voorkeurstemmen. Op het moment dat je met 2 mensen in Limburg hebt, dan de Limburger zal toch wel een beetje chauvinistisch zijn en zeggen, nou, dat hopen we dan maar. Hè? Dus heb ik toch wel liever op de Limburgse kandidaat in plaats van op een van de andere die daar nog op staan, want de lijst is best lang. Ja. Sommige partijen vroeger hadden ook echt gewoon 40, 45 kandidaten nodig, want je moest al die zetels vullen. Heel realistisch tegenwoordig gezien is volgens mij alles een beetje onder de 30. Klopt. En dan is het afhankelijk van welke partij je bent daadwerkelijk nodig. En dat is een beetje afhankelijk van hoe je dat invult. Want gisteren zat ik aan tafel met die Libertaire Partij. En die hebben 6 kandidaten, want die zeggen ook, we kunnen een lijst van 40 gaan maken, maar heel realistisch gezien gaan we 0 zetels halen en we hopen op 1. Dus waarom ga je dan 40 mensen op zo'n lijst zetten? Dus dat is natuurlijk inderdaad ook wel een beetje wat bij de BBB natuurlijk ook is. Van je gaat er peilingen af, je maakt een hele mooie lijst, die probeer je samen te stellen. Maar je kunt die lijst ook 2 keer zo lang maken en dan kun je zeggen van maar dan zijn er 4 Limburgse kandidaten. Dat kan natuurlijk ook, maar als dat dan uiteindelijk geen zin heeft, dan staan mensen op een lijst en dan is het papier en verder niks. Oké, laten we even vanuit gaan tot je of met voorkeur stemmen of tot er gewoon überhaupt genoeg zetels naar de BBB gaan. Wat ga je dan doen? Ga je dan hier blijven wonen en dan op en neer reizen? Yeah. Of ga je daar zitten een paar dagen in de week? En wat ga je dan doen in de Tweede Kamer? Nou, dit zijn een heleboel vragen tegelijkertijd. Ik minder vragen. Nee, maar ik begin gewoon bij de eerste. Wat ik zelf super belangrijk vind, en ik denk dat dat ook al een beetje naar voren kwam, en wat ik eerder heb gezegd, is dat ik net die vertegenwoordiger ga zijn van dit gebied hier. Mm-hmm. En dat betekent ook dat ik het belangrijk vind, zo heb ik dat ook in de gemeenteraad hier gedaan, om binding te houden met dat gebied. En dat lukt alleen maar als je daar ook begeeft. Dus dat betekent dat ik in ieder geval op de niet-kamerdagen hier wil zijn. Dat betekent wel natuurlijk, want afstand Gulpen Den Haag is volgens mij enkel ritje 3 uur en dan moet er al niks misgaan. Ja. Dat zeker gezien, de lengte van die kamerdagen, dat hoor je vaker dat de Kamer tot laat in de avond nog vergadert. Ja, dan is het niet helemaal haalbaar als ik hier om 2 of 3 uur 's nachts binnenkom en dan om 5 uur weer in de auto moet zitten. Dus het zal vast zijn dat ik daar op de kamerdagen dinsdag tot en met donderdag vaker wel een nachtje zal blijven. Maar de bedoeling is wel echt dat ik hier erg blijf wonen, omdat ik het net heel erg belangrijk vind dat er ook eens een sterk geluid komt vanuit deze regio.
waar ik dan ook voor ga opkomen. Kijk, ik heb natuurlijk een juridische achtergrond, dus daar zijn genoeg dingen die ik heb gezien, die ik wel zou willen meenemen naar die Kamer. Maar wat daarnaast ook voor mij wel echt heel erg belangrijk is ook opkomen voor Zuid-Limburg of voor die regio, voor het platteland, waar je toch steeds meer ziet dat de leefbaarheid toch wel sterk onder druk komt te staan. Scholen die gesloten worden, verenigingen die het zwaar hebben, slecht openbaar vervoer in die zin. Wat bijvoorbeeld vroeger een nachtbus tussen Aken en Maastricht, dat is al weg. Dat is bijvoorbeeld vooral voor stappende jongeren ook heel belangrijk. Het überhaupt het gewone OV is de laatste jaren zijn hier heel veel bussen weggehaald. Ja, trein hebben we hier al überhaupt helemaal niet. Dus zo zijn er best wel wat dingen waar ik me wel graag voor zou willen inzetten om vooral die leefbaarheid hier ook wel te vergroten. En ik denk ook wel wat ik heel belangrijk vind in dat kader is ook bijvoorbeeld opkomen voor dat midden-kleinbedrijf. Maak het die mensen ook niet te lastig. Als je kijkt naar de bureaucratie de laatste jaren, dat we steeds maar meer wetten en regels hebben ingevoerd. En dat weet ik dan ook weer vanuit mijn juridische achtergrond. Ik denk, we moeten ook mensen moeten ook kunnen ondernemen. We moeten het zo ook niet allemaal te moeilijk maken. En wat natuurlijk ook heel belangrijk is hier, en dat is ook een van de speerpunten van de BBB, zijn die agrariërs. En daar hebben we er natuurlijk ook nog een heleboel van hier in Gulpen-Wittem. Dus ook daar wil ik me wel sterk voor maken. Maar nu hoor ik je allemaal dingen zeggen die de BBB ook doet zonder jou. Maar ik denk dat dat niet helemaal waar is in die zin. Kijk, bepaalde punten staan in een verkiezingsprogramma. Dat klopt. Alleen op het moment dat er hier niemand vanuit deze regio in Den Haag komt, dan wordt dat verhaal van die leefbaarheid hier weer niet verteld. En wat je dan vooral hoort, is zeg maar de randstedelingen die hier dan een weekendje op vakantie komen en denken, oh wat is het hier prachtig, daarna weer terug vertrekken naar de Randstad, maar geen idee hebben waar mensen hier tegenaan lopen in deze regio. En dat is wel iets wat ik heel graag zou willen vertellen, want ik kan het weten, ik ben hier geboren en getogen. Ik heb 10 jaar in de gemeenteraad gezeten, dus ik weet ook waar kleine gemeentes tegenaan lopen. En ik denk dat ik dat verhaal dus ook wel echt heel goed zou kunnen vertellen en zou kunnen overbrengen. Wat niet betekent dat de BBB zonder mij zich niet meer gaat inzetten voor leefbaarheid of voor agrariërs of voor het MKB. Maar ik denk wel dat ik bepaalde punten, zeker omdat ik ook zelf de praktijkervaring heb, dat wel zeg maar nog beter kan gaan duiden en kan aanpakken dan op het moment dat je bijvoorbeeld in een stad woont. Dat moet ik heel even laten bezinken. Nee, dat is weer gewoon heel veel. Hetzelfde als ik heel veel vragen stel, dan krijg ik dat terug. Nee, maar het is natuurlijk inderdaad, ik snap dat het heel belangrijk is en ik wil juist dat je dat vertelt, want dat moeten mensen zich ook gewoon beseffen. Het is gewoon zo belangrijk om een gezicht te hebben in Den Haag, tot je weet waar die mensen vandaan komen. En tot je dus ook gewoon inderdaad eigenlijk niet meer kan zeggen, ja, dat is Den Haag en Amsterdam en Rotterdam en de Randstad en die regelen dat allemaal voor ons. Terwijl we hier kijken tegen echt de problemen die wij kennen. En ik zeg wij, want ik woon ook gewoon in Limburg. Geen Zuid-Limburg, maar wij hebben wel een trein. Maar het is inderdaad wel hetgene waar je tegenaan loopt. En je hebt natuurlijk heel veel kennis vanuit je juridische achtergrond. Heeft de BBB daar ook nood aan? Nou, ik zit vrij weinig in het buiten het partijprogramma, weet ik veel hoeveel pagina's is. Maar in de kernpunten stond het wat minder, zal ik het zo zeggen. Ja, maar ik denk dat dat er komt omdat, zeg maar, ik denk dat de hele Tweede Kamer wel juristen kan gebruiken. Want wat is een hele belangrijke taak van de Tweede Kamer is wetgeving maken en de regering controleren. Het gaat eigenlijk puur alleen om wetgeving. Maar ja, dan trek je dat leeg uit de Zuidas, want dat is lekker dichtbij. En die kunnen dat ook tegen goede fees, zal ik het zo zeggen. Ja, maar dat is denk ik wel te kort op de bocht. Want die gaan het dan puur beoordelen op het juridische. Of het dan allemaal wel of niet correct is. En daar hebben volgens mij ook heel veel mensen voor die daarnaar kijken. Maar als jurist ben je wel in staat om snel zo'n wet te kunnen lezen. En ook te kunnen zien van hoe zit zo'n wet in elkaar? Hoe is het geformuleerd? En wat vinden we daarvan? Dus ik denk dat juristen überhaupt wel belangrijk zijn als je die in de Kamer hebt. Dat is misschien ook een van de redenen waarom de BBB mij op 11 heeft geplaatst. Al heeft overigens de nummer 5 heeft ook een juridische achtergrond. Je hebt er meer nodig, zei je net al. Ja, en we hebben er meer nodig. En ik denk dat wel gewoon belangrijk is. Ja. En als je dan gaat kijken, de agrarische achtergrond.
Je zegt al, dat zit in de familie. Ja. Maar agrarisch, dat is een heel breed begrip. Dat kan van alles zijn. Ja, ik zeg net niet een moestuintje aan je achtertuin hebben, dan ben je agrariër. Maar wat is daar in de achtergrond dan? Nou, mijn moeder, zeg maar, de ouders van mijn moeder waren echt boer. Dus dan hebben we het over vee, landbouw. En in mijn familie, zeg maar, mijn ooms, die hebben inderdaad ook nog heel veel akkerbouw. Aan moet ik denken aan aardappels, et cetera. Maar daarnaast ook nog koeien. Een deel van een van deze ooms. En ja, dat zijn dus wel nog echte, zeg maar, echte boeren, zeg maar, zoals we ze kennen. En er wordt heel veel... Die discussie rondom die boeren is best wel gepolariseerd, vind ik zelf. Hè? Want er daar is ook gezegd van ja, die veestapel die moet gehalveerd worden. Dat kwam volgens mij uit de hoek van D66. Ja, en toen gingen die boeren natuurlijk steigeren. En die dachten ook van ja, hallo, de veestapel gehalveerd. Wat moeten we hiermee? En ik denk dat ook wel iets is wat ik zelf ook heel erg belangrijk vind, is dat vooral ook het gesprek wordt gezocht met die boeren. En dat ik ook wel vind dat ze soms op een verkeerde manier, zeg maar, best wel negatief zijn neergezet. Alsof boeren niks aan duurzaamheid zouden doen. Terwijl dat echt wel onzin is. Dus bijvoorbeeld zie je bij mijn oom, die hebben een nieuwe loods neergezet. Ja, dan zie je gewoon, al die loodsen liggen helemaal vol met zonnepanelen. Dus zij willen zelf echt wel graag verduurzamen, investeren daar ook hard in. En ja, dat is dus wel iets wat ik belangrijk vind. Van ja, blijf vooral in gesprek met die sector en ga mensen ook niet verplicht iets opleggen of ze ergens te duwen. En of dat nu de boeren zijn, hè, het kan ook straks in een andere sector kan ook iets spelen. Ga niet mensen iets opleggen, ga niet stoken, maar zoek veel meer die verbinding op en probeer ook samen tot iets te komen. Want ik denk dat je dan veel meer bereikt dan als je steeds van die gepolariseerde discussies krijgt. Daar heeft niemand wat aan uiteindelijk. Maar de wetgeving zegt ook, volgens mij het Europese Hof had besloten dat er daadwerkelijk minder stikstofuitstoot moet komen. Dus daar moet wel een oplossing voor komen dan. Ja, maar dat is ook niet, zeg maar, wat er gezegd wordt. Hè? Want er wordt nu elke keer best wel gezegd van ja, we moeten kiezen tussen huizen of tussen boeren. En er wordt nu altijd gedaan alsof boeren niks willen. Maar ik noemde net al een concreet voorbeeld dat zo'n boer echt wel wil. En wat we ook niet moeten vergeten is dat voedsel wel een hele belangrijke is. Hè? Wij produceren dat als Nederland al heel erg lang. We zijn er ook een exportland in. We zijn er echt gewoon heel goed in, laten we het gewoon zeggen. Zijn we gewoon heel goed in. Het gouden ei, hè? Zo zou je het ook kunnen zeggen. En ja, dat moeten we wel ook niet vergeten, dat wel heel erg belangrijk is. En ik denk, dat is meer het punt wat ik wilde maken. Is, hè, nu zijn het de boeren. Wonen is overigens ook al een groot probleem, hè, omdat die bouw stil ligt, ook vanwege die stikstofproblematiek. Dat het vooral van belang is om het gesprek te blijven aangaan met die sector. Omdat ik ook denk dat je op die manier altijd meer bereikt dan op het moment dat je zeg maar meteen met de hakken in het zand gaat en jullie moeten dit en jullie moeten dat. Want ik vind dat je je ook altijd moet verplaatsen in die ander. Stel, jij was nu die boer die had geïnvesteerd, waar tegen werd gezegd, ja, je veestapel die moet gehalveerd worden. Dan denk ik dat jij ook niet meer zo goed zou slapen. Dus dat probeer ik wel altijd, zeg maar, om me daar ook in te verplaatsen. Van ja, hoe breng je iets en hoe ga je daarmee om? Uiteindelijk bleek dat ook helemaal niet te kloppen, hè, met die veestapel halveren. Maar de toon was daarmee wel al gezet. En nou goed, we hebben kunnen zien waar dat toe heeft geleid. Allerlei boerenprotesten. Nou ja, kijk, dat is het natuurlijk ook. Hè. Ik bedoel, je zegt al, je wilt niet polariseren. Ja. En er moet een gesprek ontstaan. Maar daar moet wel een oplossing uitkomen. En heel vaak wordt er toch gekeken naar Den Haag. Kom met een oplossing, want wij kunnen niet allemaal verzinnen. Daarbij hebben we gestemd op bepaalde mensen, zodat jullie een oplossing kunnen gaan verzinnen. Want anders moeten wij dat gaan doen en dan had je beter op ons kunnen stemmen. Dus dat is natuurlijk ook wel weer het zoeken naar die balans daarin. En ik snap dat dat lastig is. En ik snap ook dat ik hier niet aan tafel nu voor jou een lijstje krijg. Nou, dit is zo hoe het gaat oplossen. En dat is, als we dat zo doen, dan zijn we er. Maar wel meer de vraag van oké, we weten allemaal dat we iets moeten doen. En je zegt al, hè, je ooms die willen echt wel meedenken. Maar we hebben ook heel veel jaren geleden, nou, dat valt eigenlijk wel mee, tegen eigenlijk heel veel boeren gezegd, je moet megastallen gaan maken. Want daardoor krijg je meer inkomsten. En dat is heel belangrijk, want ja, meer inkomsten is altijd goed, denk ik. En nu zeggen eigenlijk tegen die boeren, nou, die megastallen zijn eigenlijk niet de oplossing. Je moet juist halveren. En vanuit die hoeveelheid moet je eigenlijk je inkomsten gaan genereren.
je zult op zo'n moment wel ergens een moeilijk gesprek moeten gaan voeren met de sector. Van oké, maar waar we nu staan, kunnen we niet blijven. Dat is volgens mij voor iedereen wel de realisatie. Maar het is wel de vraag inderdaad, hoe gaan we een volgende stap nemen? En ik denk dat daar de BBB wel echt nog zoekende in is, zal ik het vanuit mijn perspectief noemen. Van wat is dan die toekomst? Hoe gaat die toekomst er dan uitzien? Ja, ik denk vooral inderdaad in gesprek gaan met die sector. Maar ik denk dat je net ook nog een ander punt aanhaalde, wat ik ook wel belangrijk vind. Hè? Want dat gaf je net aan met die megastallen. En dan moest eerst inderdaad productie opschalen, moet veel aan verdiend worden. Nu zegt de overheid eigenlijk weer, ja nee, gaan we toch niet zo doen. En jullie moeten halveren. Maar dat hebben we wel op meerdere punten gezien. Hè? Als we bijvoorbeeld kijken naar die duurzaamheid over zonnepanelen. Ik heb ze toevallig zelf ook op het dak liggen. Dan zag je ook dat heel veel mensen gingen die zonnepanelen aanschaffen. Want ja, veel rendement, terugverdientijd. Ja, op een gegeven moment verscheen in de media weer allerlei berichten van ja, nee, het elektriciteitsnetwerk kan het toch allemaal niet aan. En energieleveranciers gaan boetes opleggen. En dat is natuurlijk wel iets wat ook heel belangrijk is. Dat zo'n overheid daarin wel betrouwbaar is, ook naar een burger toe. En dat daar ook wel, zeg maar, niet steeds een soort van zwalkend beleid in is. Bijvoorbeeld ook een voorbeeld is over, en daar zie ik trouwens overigens heel veel van mijn leeftijdsgenoten wel echt mee struggelen, is die kinderopvang. Waar eerst werd gezegd van ja, hij wordt helemaal gratis. Dan wordt er weer gezegd van ja, nee, dit is toch niet haalbaar. We hebben de mensen er niet voor, maar het is ook helemaal niet betaalbaar. En daar zie je wel dat ook best wel allemaal problematisch is. En dat daar continu verschillende berichtgeving over naar buiten komt. En je merkt wel dat ja, toch ook wel wat onrust veroorzaakt. Dus dat is ook wel een van de punten waarvan ik zoiets heb. Daar wil ik me ook wel echt wel hard voor maken in Den Haag. Is dat er vanuit die overheid ook gewoon een duidelijk beleid komt, waar men ook gewoon vanuit kan gaan dat dat dan zo gaat zijn. En dat vind ik de laatste jaren lijkt dat ook wel steeds meer zwalkend te zijn. Kan natuurlijk ook deels te maken hebben met het feit dat we steeds met meer partijen coalities moeten sluiten, waardoor ook iedereen steeds meer water bij de wijn moet doen en de ene partij dit roept en de andere partij dat. Maar het valt me wel sterk op dat daar best wel wat afwijkingen continu in zitten. En dat ook best wel wat maatschappelijke onrust veroorzaakt. Maar heeft dat ook niet gewoon te maken dat we steeds meer kennis krijgen over heel veel zaken? Nou, ik weet niet of dat zo is. Ik denk dat we ons ook wel door de jaren heen, zeg maar, helemaal hebben vastgezet in allerlei regelgeving, et cetera. Dat is ook die bureaucratie waar ik het over had. En ik denk soms dat het wel makkelijker zou kunnen. Pak bijvoorbeeld inderdaad die kinderopvang. Dan denk je, aan de ene kant willen we dat steeds meer vrouwen gaan deelnemen aan het arbeidsproces. Aan de andere kant is er geen kinderopvang, want ja, de meeste vrouwen moeten super lang wachten voordat het kindje überhaupt naar de opvang kan. En kan het kindje naar de opvang, is het totaal onbetaalbaar en heeft het eigenlijk helemaal geen zin als vrouwen meer te gaan werken. En dan denk ik wel soms van ja, waar zijn we dan mee bezig in dit land? Dat zou toch op een andere manier geregeld moeten kunnen worden. Dus ja, dat zijn wel punten van ik denk, ja, dat zou wel moeten kunnen. Alleen, ja, dat komt op een of andere manier tot nu toe nog steeds niet van de grond. Nou ja, je ziet het nu, afgelopen week was natuurlijk in het nieuws de plastic toeslag. Ja. Daar is een keuze in gemaakt. Het is uitgevoerd en een maand later denken ze, misschien toch niet zo handig. Ja, maar dat zie je dus steeds meer. Ja, maar je maakt wel een keuze en dat is eigenlijk wat je net aangeeft. Maak een keuze. Ja. Niet maak de goede keuze, maak een keuze. Want een goede keuze, dat kan natuurlijk heel erg tijdsafhankelijk zijn. Want we denken nu allemaal, kinderopvang zou top zijn. Dat denk ik dat heel veel mensen ook aan meebetalen. Want het is aan de ene kant een opleidingskwestie, faciliteren kwestie en dus een geldkwestie. Maar we weten niet zozeer wat de resultaten daarvan gaan zijn. Dus het kan net zo goed zijn dat je dan investeert, en dat kost niet miljoenen, maar miljarden, voor heel weinig opbrengst. Want het is afhankelijk van welke KPI je eraan hangt, om dan te zien, heeft het zin gehad? En wat is dan zin? Want ja, het feit dat het bestaat, is ook al heel zinvol natuurlijk. Nee, dat is zeker zo. Maar kijk, op het moment dat je wel merkt dat er heel veel vraag naar is en dat er wachtlijsten zijn, is er kennelijk wel gewoon behoefte aan opvang. En ik heb ook niet gezegd dat ik direct de oplossing paraat heb. Maar ik denk dat het wel goed is om bij die kinderopvang bijvoorbeeld eens te gaan kijken, hè, van hoe kunnen die in ieder geval wel op een
fijnere manier gaan organiseren. Waarbij ik ook niet zeg dat die opvang helemaal gratis moet worden, hè, want daar is destijds over gesproken. Maar in ieder geval wel dat het zich gaat lonen om te werken. Dat is denk ik wel de crux in het hele verhaal. En sowieso ook een van jullie speerpunten. Dus Ja. Het feit dat je meer wilt werken, moet dan ook wel zin Ja, hebben. dat is het vooral. Kijk, dat speelde ook overigens in de inkomensklasse waar je soms nog recht hebt op toeslagen. Maar op het moment dat je dan net iets meer gaat werken, dat je dan eigenlijk per saldo minder overhoudt. Ja, dat zou natuurlijk nooit de bedoeling moeten zijn. Het moet zich wel altijd lonen om te werken. En dat vind ik wel een hele belangrijke. Laten we het juridisch gedeelte en de Tweede Kamer gedeelte dan op dat vlak even achter ons. En dan kijken we even naar buiten. Buiten het feit dat het nog niet helemaal donker is, dus dat is fijn. Want we kunnen nog wat zien. Ja. Limburg, je noemt net al, we hebben hier andere uitdagingen dan in Den Haag. Laten we wel even gewoon Den Haag noemen, buiten het feit dat Randstad en breder natuurlijk is. Wat kun je daadwerkelijk vanuit de Tweede Kamer regelen voor Limburg? Want de Provinciale Staten regelen onwijs veel voor Limburg, want daar zijn de Provinciale Staten voor. Klopt, alleen er zijn ook landelijke thema's. En waar je bijvoorbeeld echt kansen hebt vanuit Den Haag ook om daarin te investeren, is überhaupt in deze regio. In die zin, je kan lobbyen hè, om ook via de provincie weer extra gelden te krijgen om te investeren in dit gebied. Maar wat bijvoorbeeld ook heel belangrijk is dat Zuid-Limburg als uw regio nog veel beter op de kaart gezet kan worden. Wat ik bijvoorbeeld zelf heb gezien, is dat heel veel mensen na hun studie vertrekken ze richting de Randstad. Of dat dan Utrecht of Den Haag of Amsterdam is. Omdat daar de banen zijn. Terwijl we hebben ook heel veel banen hier net over de grens. Kijk bijvoorbeeld naar Aken, Düsseldorf, Keulen. Het ligt allemaal echt binnen een uurtje rijden. Mm-hmm. Er zijn kansen hier in België. Brussel is ook 1,5 uurtje ongeveer. Dus er zijn in deze regio heel veel banenkansen. Alleen wordt daar nog onvoldoende gebruik van gemaakt. Dus ik zou daar wel echt heel graag op willen inzetten om dit Zuid-Limburg, wat toch best wel uniek is, hè, met aan de ene kant grenzen aan Duitsland, aan de andere kant grenzen aan België, om daar wel echt veel meer op in te gaan zetten. En dat kun je bijvoorbeeld ook doen door het openbaar vervoer tussen deze landen ook een stuk beter te maken. Nu hebben we hier nou wel de 350-lijn tussen Aken en Maastricht. Het is het begin. Het is iets in ieder geval, maar dat zou wel beter kunnen. En ja, dat is wel iets waar Den Haag wel over gaat. Waar Den Haag bijvoorbeeld ook over gaat, is dat ze de zorg hebben gedecentraliseerd en dat gemeentes zoals Gulpen-Wittem een heel fors deel van hun begroting kwijt zijn aan zorg. En dat zou ook anders kunnen, want Den Haag heeft dat gedecentraliseerd, heeft dat teruggelegd bij die kleine gemeentes. Alleen die kleine gemeentes kunnen die zorg helemaal niet betalen. Op het moment dat er al 1 jeugdige is met een fors probleem die bijvoorbeeld opgenomen moet worden in een instelling, kan dat een gemeente gewoon echt heel veel geld kosten. Dan hebben we het niet meer over 10.000 euro, maar dan loopt het echt flink in de papieren. En dat drukt op zo'n kleine gemeentebegroting meteen gigantisch. Maar wat betekent dat? Kijk, die zorg zijn we wettelijk verplicht. Daar kunnen we dus niet van afwijken als gemeente. Dat moet je gewoon uitvoeren. Maar dat betekent dat als het gemeenschapshuis in Epa aan een vernieuwing toe is, waar de harmonie samenkomt, waar het dorpsfeest wordt gehouden, dat we daar gewoon geen geld meer voor hebben om dat te vernieuwen. Daarmee komt de leefbaarheid ook meteen hier onder druk te staan. Scholen is de gemeente bijvoorbeeld ook verantwoordelijk voor. Als daar klaslokalen bijgebouwd moeten worden, als er een nieuwe school moet komen, daar is geen geld meer voor, want die hele gemeentebegroting zit op slot. Dus ja, ik kan in Den Haag daar zeker wat voor gaan betekenen, door ook te zorgen dat die gemeentes ook weer kunnen gaan doen waar ze ook oorspronkelijk voor bedacht zijn. En niet dat zij verkapt allerlei dingen die eigenlijk door Den Haag uitgevoerd zouden moeten worden, dat zij dan aan het uitvoeren zijn. Maar je kunt ook gewoon zeggen, er moet gewoon meer geld naar de gemeente en dan regel het alsnog lokaal. Nou, deels ja, maar deels ook echt niet. En waarom? Omdat bepaalde zorgbudgetten, en ik ga nu niet te veel in details verzanden, want dat is voor de luisteraars ook niet zo interessant, maar bepaalde taken zou je inderdaad, zoals de WMO, zou je best hier prima kunnen regelen. Dat zijn vragen van burgers die ook dichterbij staan. Maar als je het hebt over bijvoorbeeld complexe hulpvragen op het gebied van die zorg, dan is dat best wel
complex. Gemeenteraad en Gulpen-Wittem vindt dat heel complex. Daarom is dat uiteindelijk ook al opgenomen weer in een groter verband samen met Maastricht. Die is er dan een centrumgemeente in. En dan hangen die kleine gemeentes daar ook onder. Dus zeg maar, die hebben zich eigenlijk allemaal samengepakt. Maar dat maakt eigenlijk dat de controle daarop door een gemeenteraad best wel heel lastig is. Want je zit ook nog in zo'n samenwerkingsverband. We hebben die kennis ook niet echt in huis op dat gebied. Plus, het zijn enorme kosten die kunnen oplopen. Want als jij opeens een paar van die jeugdigen hebt en die moeten die zorg hebben, hè, laat dat voorop staan. Alleen de vraag is, moet de gemeente daar de rekening van betalen of Den Haag? En destijds met die decentralisaties heeft Den Haag wel best wel flink wat geld gegeven aan die gemeentes. Dus toen speelde dat probleem ook nog niet. Maar die decentralisaties zijn geweest in 2015, dus we zitten nu ongeveer 8 jaar later. En nu is die compensatie opgehouden. Dan merk je gewoon dat je daar in de gemeentebegroting wel echt flink last van hebt. Maar dan zeg je eigenlijk van sommige taken wel, sommige taken niet. Ja. Maar aan de andere kant wordt er ook heel vaak gezegd, ja, we moeten ook niet te veel taken bij Den Haag leggen, want juist het regionale is heel belangrijk. Maar ja, dat is wat je zegt, hè, een aantal jaar later stopt opeens de subsidiestroom die daar aan geregeld wordt. Dus dan moet je dat als gemeentes weer samenpakken. Nou, we hebben juist gezien dat al die gemeentes juist samen zijn versmolten en heel veel kleine gemeentes zijn opgegeven te bestaan, mede hierdoor. Ja. Want dan kun je kosten drukken. En dan zien we volgens mij was het Heerlen, zeg ik even goed, tot het ziekenhuis weer kleiner moet worden. Ja. Want ja, we hebben ook te zorgen op een andere locatie binnen de regio. En dat wordt dan weer heel vaak door de burger vaak niet gezien van ja, maar we zijn niet bereid om naar de andere kant toe te rijden. Ja, dat is natuurlijk ook wel een hele lastige om dan te zeggen van oké, moeten we dan overal faciliteren? Of moeten we als burger ook gewoon akkoord gaan met het feit, ja, soms moet je een kwartiertje verplaatsen of een half uur. En Limburg is niet zo groot, dus als je een uur omhoog rijdt, een uur omlaag rijdt, waar ik gewoon zeg, maar heb je heel Limburg gehad. Maar het is niet zo dat je van Maastricht naar de Gennep-achtige kant, zeg maar, of richting de Eindhoven-kant, dat je daar 2 uur over doet. Dus het is een beetje afhankelijk hoe je moet rijden. Maar je hoeft het natuurlijk ook niet allemaal te doen als gemeente zijn, terwijl dat dus blijkbaar wel de opdracht is. Ja. Dat is natuurlijk ook wel een hele lastige. Ja, en er zit soms ook wel een spanningsveld tussen, inderdaad. Maar wat het ook vooral is, kijk, je redeneert soms ook vanuit jezelf. Als ik dan kijk naar mezelf, ik ben mobiel, ik heb een auto voor de deur, ik kan me verplaatsen, dat is hartstikke makkelijk. Maar stel, je hebt een handicap of je bent oud, je kan geen auto meer rijden, je bent bijvoorbeeld afhankelijk van het openbaar vervoer, wat dus al heel sterk is uitgekleed en waar precies als je geluk hebt. Dus ja, daar moet je natuurlijk ook wel naar kijken, dat soort voorzieningen voor deze doelgroep wel ook bereikbaar blijven. Hè. Pinautomaten zijn werk, heb ik me overigens in de gemeenteraad destijds ook nog sterk voor gemaakt. We hebben er uiteindelijk volgens mij nog maar eentje over in de hele gemeente. En die het dan ook nog heel vaak niet doet. Het zijn die gele geldmaten. Ja, de geldmaten, ja, die doet het ook nog heel vaak niet. Ja, en het zijn allemaal waarvan je denkt van ja, het gaat om een pinautomaat. En tegenwoordig, wij doen toch alles met de bankpas of zelfs via de mobiel. Maar niet iedereen kan dat of is daartoe in staat. En het is wel van belang om die basisvoorzieningen wel te behouden. En daar is een gemeente vaak ook wel voor. Maar dan moet die gemeente daar wel ook nog toe in staat zijn. En niet, zeg maar, gegijzeld worden door taken die vanuit Den Haag daar zijn neergelegd. En als Den Haag zegt, ik vind het belangrijk dat de regio het uitvoert, want dat kan ook best, en dat uiteindelijk ook wel de conclusie is, dan moet er wel extra geld naartoe. En dat gebeurt nu niet. Maar dan kijken we naar de Rijksbegroting en zeggen welk geld? Ja, nou ja, dan moet er gekeken worden. Hè. Uiteindelijk, zeg maar, is dit ook geld. En moet, zeg maar, dan hier, want dat hebben we jarenlang al moeten doen, de OZB omhoog gegooid, de afvalstofwervingen, noem maar op. Ja, we kunnen niet bezig blijven hè, met verhogen van die belastingen, ook lokaal niet. Want wat je zo ziet, is dat heel veel mensen überhaupt al worstelen met rondkomen. Hè. 2 mensen met middeninkomens die denken van ja, gaan boodschappen doen. Nou, goed. Ik denk dat iedereen ondertussen wel in de gaten heeft hoe duur de boodschappen zijn geworden. Ja, die lopen wel op enig moment tegen problemen aan. En als je dan ook nog komt dat er ook nog eens vanuit de gemeente ook weer een belastingverhoging aankomt, ja, op enig moment kun je dat natuurlijk ook niet meer vragen. Ik vind het heel fijn om zo met jou hierover te praten, want ik hoor aan de ene kant dat je heel veel kennis gaat meenemen. Ik ga er gewoon nog steeds vanuit dat je gekozen wordt. Hè? Ik hoop het. Ja. Maar heel veel vanuit juist een kleine gemeente. En niet vanuit een grote gemeente. En dan, ja, de stap naar Den Haag is vrij klein. Dit wordt een hele grote stap. Ja. Je gaat heel veel kennis meenemen uit
het Limburgse, en ik noem wel even Limburgs, niet alleen Zuid-Limburgs, Ja, maar gewoon eens. het Limburgse. Waarbij Den Haag misschien ook wel een keer met de neus op de feiten wordt gedrukt dat het inderdaad een veel breder land is dan dat we zelf denken. Het is een heel klein, compact land. We kunnen heel veel dingen op heel korte termijn met elkaar regelen, want je hoeft niet zoveel kilometers te rijden, of fietsen, of wandelen, of welke vorm je ook kiest. Maar het is wel heel belangrijk dat we en dat klinkt dan negatief, dus ik probeer even een ander woord te zoeken, de andere kanten van het land niet vergeten en die juist misschien nog wel beter faciliteren dan het hele innerlijke cirkeltje Randstad zijnde. Dat je daar, als je daar heel veel input in geeft, en natuurlijk is dat ook geld, want het komt gewoon toch heel vaak op geld, dat je daar ook heel veel terug uit kan krijgen, want ja, de mensen die in de Randstad wonen, komen inderdaad heel graag op vakantie hier en heel graag in Groningen en Friesland. Maar ja, als je daar niet op investeert, dan ja, wat blijft er dan nog over, behalve één snelweg die naar Frankrijk toe gaat waarschijnlijk. Ja. Want België wil je dan ook niet zijn. Dus dat is een beetje hetgene wat natuurlijk, wat je denk ik wel heel goed kan meenemen daarin. En wat voor de kiezer inderdaad, van ja, degene die op jou gaat stemmen, inderdaad wel echt een stem daarvoor terugkrijgt. In ieder geval zo hoor ik het nu. En ik hoop dat je dat inderdaad ook echt gaat en kan lukken daar. Ja, ik kan nog 100 vragen stellen, maar dan gaan we volgens mij naar een hele lange podcast. En het begint hetzelfde als gisteren. Opeens mijn teller gaat gewoon naar 0 toe en begint opnieuw te tellen, terwijl die gewoon doorloopt. Dus ik ben een beetje te kijken tot we richting dat uur natuurlijk zitten. Zijn er punten waarvan jij zegt van nou, daar wil ik nog wel wat over vertellen? Of daarvan... Ik denk dat we best wel veel onderwerpen samen besproken hebben zo gedurende de podcast. En dat eigenlijk ook wel de punten die ik echt super belangrijk vind. En ook vooral inderdaad met name het belang van die regio. En dat is, ik kom dan zelf specifiek uit Zuid-Limburg, maar je benoemde het al. Het gaat eigenlijk ook over heel Limburg. Dat ik dat wel echt heel erg belangrijk vind. En die punten die we net bespraken, die zijn best wel divers. Hè. Het gaat van de gemeentefinanciën tot de leefbaarheid van het platteland. Hè. En dan kun je aan allerlei verschillende dingen denken. En daar heb ik denk ik wel heel erg uitvoerig over gehad. Dus ik denk dat ik mijn punten wel kwijt heb gekund. Ik heb niet zoveel te zeggen. Behalve dat ik je echt super graag wil bedanken. Ik vond het echt een heel fijn gesprek. Ik vond het ook een heel leuk gesprek. Super veel succes. Deze podcastreeks gaat gewoon door. Want ik zit gewoon morgen met een hele jonge partij om tafel. Om daar eens te kijken hoe jij valt ook onder jongeren. Maar hoe jongeren kijken naar hoe de politiek eruit zou moeten zien. En welke stem we daarin hebben. Ik ben juist heel blij je bent dertiger. Er zitten een aantal dertigers in deze reeks. Dat vind ik echt super fijn. Ik heb de afgelopen jaren heel vaak gezegd van ik snap niet waarom dat er niet meer dertigers in de Tweede Kamer zitten. Want ik moet op iemand stemmen. En dat doe ik toch liever met een leeftijdsgenoot dan tot ik zeg maar iemand 30 jaar ouder. Niks tegen Frans Timmermans of tegen ik weet niet hoe oud Pieter Omtzigt is. Pieter Omtzigt of... Maar tot er toch heel vaak inderdaad, wat je ook in het begin zei, inderdaad, het zijn toch heel vaak wat oudere kandidaten die op zo'n lijst staan. En het is heel fijn tot inderdaad de jongere generaties nu ook een stem krijgen. En dat zie je ook meteen terug in hoe dan politiek gevoerd wordt en wat de resultaten daaruit zouden kunnen komen. Want je gaat gewoon met een andere gedachtegang daarin zitten. En BBB-gedachtegang is natuurlijk al sowieso een stukje anders dan wat we eerder hebben gezien. Maar dat hebben we gisteren ook gehoord in de podcast met de Libertaire Partij. Dat is nog een hele andere gedachtegang. En de komende podcast maken we nog een aantal andere gedachten daarin. Dus blijf vooral luisteren, zou ik zeggen. Abonneer je. Dan krijg je in ieder geval te horen wanneer de nieuwe podcast online staat. Heb je deze nu geluisterd, denk je, dat was super fijne audio. De volgende staat ook gewoon weer met beeld online. Dus je kunt ook gewoon met beeld kijken. En that's about it, denk ik. Want ik ga morgen gewoon weer verder. Dat is voor mijn gevoel. Nou, dus nogmaals, succes. Heel veel succes de komende 3 weken nog. Ja, het gaat snel. Het gaat heel snel nu. En dan is het met z'n allen stemmen, mits je boven de 18 bent, op woensdag 22 november. Dankjewel. Nogmaals dank, inderdaad.